Kijk hier nog wat keren met onze kinderen. Zo was het ook net wat terug was. Gaan we doen. Hij is al een beetje gemonster. Die oude is te groot. Ik wil net los in. Ik wil net. Ik ga die aan nog. Die mannen tonkjes skroeven, joh. Yes, Ik lekker. vraag aan de screwdriver. Deze is te klein. Hij gaat echt gelijk, zo. Kijk hoe het er weer. Ja, alle toch uit punten schroeven dan. 25 Newton meters. Ik heb zoiets achtergekomen, dus ik kom die tabel op gewoon niet eruit zetten. Zoals een sparkels in een spittel. Ik weet wat dit er al is. Ja. Op ja, weet je, altijd zo. Ja, hier ook. Maar er zijn wel 8 tussen ons en zo. Tussen die benen. Ja. Ja, om Barry kom we baie daar by die trek waar die rotaries bou. Precies. Dit is ook wel weer iets wat hy het van Australië en New Zealand te travel en alles gaan. Daar's niemand wat dit gaan